Tiege, welkom hier bij het bekende programma. Het zit inmiddels al toch het Varindwarp live vanuit Witmarsum. Let je meer, Witmarsum? Het enthousiasme zit er hier weer geweldig in. En we zullen nog even tellen. 1, 2, 3. Welkom in Witmarsum. Ja, en er is alweer heel wat bad. We hebben juist het programma Sjoen natuurlijk machinaal. We hebben Menno Water, hebben Preun. Nou, en ja, Menno Simons is natuurlijk even uit die kist waar ik kom, juster. Het is heel bijzonder. Juster hier weer de 11 sterren toch dwars door Witmarsum heen. Dus er gebeurde hier nogal wat. En we staan hier nog steeds op het bekende Keertsplein. Waar de klaukers vroeger onder de morgen hongen. Waar de baltjes hier zitten. En waar de keertjes uitdacht worden. Nou, Witmarsum, hebben we de zin hoor? Mooi. Hier op het Keersplein starten we nou met het waar van Pietje uit Brazil. Goedemiddag, je wie Pietje weer uit Witmarsum, Brazil. En ik moet extra in met het waar. Nou, morgen wordt het weer mooi waar. En overmorgen is het weer mooi waar. En na je week is het weer mooi waar. Maar ik ga hier in Friesland, Witmarsum, is dit mooi waar. Ja, en ik weet toch wel wat onwennig. Dat ik wel weer om naar mijn roots. Dus ik zou zeggen, de laatste groetnis komt uit Brazil, Witmarsum. Maar morgen ben ik er live bij, voor u toch het Varindwarp. Atea Cree. Ja, en dat is hier altijd maar mooi waar. Morgen is hier weer mooi waar. In Brazilië is het mooi waar. In al die Witmarsum is het mooi waar. Maar waar ben we benieuwd naar? We staan hier op dat prachtige keertsplein. Sakrekkelzaan hier. Werd vroeger de keertsklauwtjes aan de wand hangen. Want het keertsen begon vroeger, ja, vanuit de kroeg. Daar is het uiteindelijk al begonnen. En wij zijn nou natuurlijk even benieuwd wat er uit die kisten komt. Kom maar mee. Man, wat een medailles. Jo binnen een keertje van formaat. Net hier? Mijn naam is Tere de Zielstra. Ja, verrek, Café de Raskamp. Ga je misschien van mij een slokje, want ik heb Tere toostig. Tere is toostig. Ja. En vertel eens even wat over jouw keertscarrière, Tere. Je mag eens van een slokje nemen. Jontje, Santje, wie van mij tegenwichtig. Maar toen woon ik de Jong Nederland, de Freulen en het eerste klas keertspartij in Panje. Jongen, maar toen wien je nog maar 16 hier. Mocht je toen al mooi dan een grote spel? Dat klopt, maar zien te mijn keertjes. En toen hadden ze mij vreden van Tere. Was mooi dan. En wij wonnen de eerste prijs. Je won de eerste prijs. Tere, beste Tere. Ik hier was een vraag. Hoe vaak ben je nou dat kening erop? Als ik mij net verzin, ben ik 28 keer te kening erop. Daarvan 3 keer op de PC. Die ik nog een keer woon hebben zelfs. Nog een keer woon. Jongen, in dit masken ben we grutsk op jou. En jou hebben echt het klaverke fjouwer woon. Wat in dat krijgt? Het klaverke fjouwer krijgt als de Freulen, de Jong Nederland, de Boom en de PC woon haast. Blinder. Tere de Zielstra. Jou bent heel bijzonder. Maar ik zit alweer naar mijn maat van je iets. Het smaakt het doet al niet meer. Menno beter. Dat is beter. Nou, uiteindelijk is Menno Wetter weer volle beter. En ja, bij wijze we komen weer nou te leren. Wat hij jou een mooi woordje. Ik zal even een bladje omslaan, want dat is, dan weet ik mijn vragen net, dat snap je natuurlijk wel. Maar ik ken die wel. Jo bent een nieuwe inwoner van het dorp, Leo. Ah, ze is me dood, hè, want ik denk dat Jo veel ouder bent als mij. Was toch even een beetje normaal. Als je maar, ik ben inderdaad 84. Maar als je dat ik Menno Wetter drink, ben ik wat lik ik wat jonger. Ja, daar heb je helemaal gelijk in. Maar, ik ben nieuwe inwoner van het dorp, ja. Ik ben Sipke de Boer. Sipke de Boer. En Jo, wat doe je van je dagelijks werk? Nou ja, ik werk hier bij een bedrijf in Snetsnacht. En ik zong en soort en ik schreeuw nummers en ik treed een soort op en soort met muziek. Een soort met muziek? Jo bent een soort troubadour?
Ja, ik troubadour, maar ik mijn bandjes. Triootjes, zoolmansbandjes, echt van alles wat. Ze volgen hem ook spelen eigenlijk. En ziet dat er jong al in? Hoe oud wie is toen begonst? Ik ben hier of zeg je, toen heb ik ooit eens een gitaar gekocht. Maar toen ik vroeger op een basisschool zit, wil ik altijd zanger van BZN worden. Ja, daar ben ik nou ook niet meer trots op, maar ja, zo is het wel begonnen. Ja. Nou ja, maar daar is dan niks mis mee. Nee, eigenlijk niet. Die het 40 kopt aan het wijden en nog die en al. Ja. En hoe is de, hoe is je nog samen in Witmarsum? Daar ben we natuurlijk hartstikke wies, man. Want als we want Doos Kroost, ik prachtige commercial sounds van hele grote bedrijven heb begrepen. Ja, dat klopt. Ik mag geen reclame maken, nou, maar echt van heel soort opdrachten. Ik wil voor dingen om 14 jaar voor bedrijven, relaties geschenken, maar ik moet singles die in de hitlijstjes die hebben, die ik voor artiesten maken heb. Grote biermerken, we nemen je naam, maar ik grote biermerken ben erbij. Nou, ben je wel grutskop. Dat komt je zat toch maar even uit Witmarsum bij nou, wat stel je wennis. Ja, daar ben je wel blij, maar dat we zo'n talentvolle zanger er weer bij hebben. Ja. En die vriendin, die komt uit Witmarsum misschien. Die komt uit Witmarsum, ja. Ja. En die wil je in het waai, dus ja, ik moest wel. Dus, moest ook in het wennen dan? Ja, ik hartstikke graag wennen natuurlijk. Ja. Ja. Hartstikke zelf plakje. En wat vies de sterke punten van Witmarsum? Dat het heel erg molkoor is. Dat zie je nou ook wel hier op plein, alle meesken. Dus dat is gewoon een hartstikke sterk punt. Dat is echt misschien wel een dorpse eigenschap, denk ik. Maar dat vind ik een heel sterk punt. Dus dan was je wat dat betreft net meer bij? Nee, voorlopig niks. Zit je hartstikke best. Ja. En qua muzikaliteit, en welke genres best het sterkst in? Dat is heel breed. Want dat vind ik eigenlijk niet moeilijk in te schatten. Dat het varieert. Ik vind alles wat ik het leukst vind. Hoor. Dat vind ik eigenlijk heel moeilijk. Ik denk dat ik heel allround ben. Je bent heel allround, maar wat ik mij nou afreken, dan ben je zo allround. En dan heeft een Tiroler petje op. Wat moet dat met jutten? Ik ben zij mij vregen voor om een stichting mee op te richten, die het Oors is Oors. En maar die stichting organiseren wij in het tweede weekend van oktober organiseren wij een Duits bierfeest. En dan denk ik, voor het blijven reclame voor mij. Zet hem maar in de agenda, 8 oktober in de feesttent in Witmarsum, Oktoberfest. Een bierfest. Een Ach zo. Nou, dat moet wel gezellig worden, hè? Nou, ik denk, je maakt maar eens even los. Ik wil die wel eens even jaren. Ja. Ik zou zeggen, en het muzikale talent in Witmarsum ook nog wel eens even zien dan. Ja, ik denk dat het hier wel aanwezig is, die mooi wil komen. Nou, ik zou zeggen, de hestem, hij is voor die. Mooi zonder hutsie. Zonder hutsie. Was het allemaal op, hè? Ja, mij maar. Bedankt. Tjö, dit ben ik ervan. I love the colorful clothes you wear and the way the sunlight plays upon your hair. I hear the sound of the gently whir and the winds up to the perfumes through the air. Good vibration, bop bop. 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 Good vibe. I love the colorful clothes you wear and the way that put the sun is to the air. I hear the sound of the music world and the day due to the perfume through the air. I'm feeling by the good vibration. Bop bop, good vibration, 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 bop bop, good vibe. Love a colorful clothes you wear. The sun of daisy sun is to the air. I hear the sound of the gentle word on the top the winter perfume to the air. I'm feeling like a good vibration. Good bop bop, good vibration, bop bop. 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 Good bop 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 ran. Oeh, wat is dat een muzikaliteit, wat een muzikaliteit. Weer een
Wie een oor naar het filmpje van de dag van Jong en Oud. In Witmarsum. Zo vind je het wel leuk, hè? Wat nog dat jij een tijd voor ons hebben. Ja, altijd. Altijd dit. Je schoondochter komt straks, Erik. Ja, maar die show je maar even, ja, dat is al. Maar de tjoneboel, dat is alles weer. Oké, Ja, prachtig. die kon je te show de boel. Ja, zo. Oké. Ja. Prachtig. Mensen, we zijn hier op het mooie Zuiderboelterrein, de Monneboelers in Witmarsum. Deze vereniging is opgericht in 2000, in het jaar 2000, maar 30 leden en verkeert momenteel in een hele mooie positie van een oplopend aantal naar 68 man. Oh, wat was ze nou daar? Dat vind je zwemmen leuk, hè? Wij organiseren een klein erin voor de band, dus hartstikke leuk vanmiddag. Wij organiseren eigenlijk altijd wel activiteiten, net alleen nog youth, maar wij dachten dat ik een disco-zwemavond voor de jeugd, baantjeszwemmers voor de oudere mensen van 80 jaar zwemmen nog baantjes hier. Particuliere zwemlessen, de kerst het Sarah net opnoemen, maar wij bedenken altijd wel wat. En het is, voor iedereen is het zwembad heel geschikt, jong en oud. Dit is het Bernardijverblijf van Witmarsum. Wij hebben 2 groepen en er kunnen maximaal 16 bij per groep komen. Van jongen kunnen allebei gebracht worden en daarna kunnen ze lekker botsje. Dan geven we fruit eten en als het stuk waar is, geven we heerlijk naar boeten toe. Tussen de middag eten ze hier een stukje ballen en daarna gaat eigenlijk iedereen naar bed, eventjes uitrusten. En dan om 11 te draaien hebben we nog even wat drinken. En dan doen we al die activiteiten, of binnen of boeten. En van 4 tot 11 samen kunnen we weer ophelpen worden. Zo ziet u daar er een beetje uit. En wat binnen de activiteiten die jullie doen? Nou, alles. 1 keer in de week dan is er een dag. Waar is meestal het activiteiten dag. Oké, en wat maakt je dan? Nou, van alles. Alles maakt je, maar we zijn wel zo'n bingo. En wel eens scrabbly. Oké. Nou, net zo lang weer praten, want we moeten genieten. Oké. Ja. Je gaat naar het restaurant aan? Ja. Oké. Dan gaan wij er even van terug. Ja. We staan hier voor het nieuwe gebouw van Alphenstaten. We hebben super trots op binnen. Zo'n 20 appartementen. Een eigen keuken, mijn restaurant. Waar natuurlijk ik de mensen vanuit het dorp hartstikke welkom binnen om te komen te eten. Daarnaast doen we een heel soort activiteiten, de traditionele activiteiten, maar daarnaast een heel soort met de peuters, wat hartstikke leuk is, jong en oud bij elkaar. En bewegen, verouderen in samenwerking met de fysiotherapie, wat ik heel goed werkt, want we moeten natuurlijk wel in beweging blijven met elkaar. Hè? Ja, daar ben we weer om op het Keertsplein. En ja, we zijn heel benieuwd hoe het met Benny gaat. Benny is natuurlijk ons glazenwasker en die had het natuurlijk heel druk. Wie nou Benny thuis? Kopje koffie, glazenwasker. Nou, lekker uit. Heerlijk. Wat wil je erin, hè? Nou, doe maar alles. Zo duur mogelijk. Melk en suiker. Doen we. Ja, mooi. Dankjewel, Ruud. Lekker hoor. Zeg, hoe is het nou eigenlijk om zoveel jaar al een winkel in Witmarsum te hebben? Nou, dat is zeer afwisselend. En je bent eigen baas. Oké. Het omgaan met mensen vinden wij altijd heel leuk. Dus hoe meer mensen dat bij ze in de winkel komen, hoe prettiger wij dat vinden. Oké, maar al zoveel jaren lang ook, hè? Ja. Ja. Hey, wie is trouwens die kerel die er achter aan de muur hangt? Wie is dat nou? Niet weten, ja, Elvis. Oh, Elvis. Elvis. Hey, ja. Oké. Nou goed mensen, hey, hartstikke bedankt voor de koffie. Het was een lekker bakkie. En we spreken elkaar vast wel weer. Hey? Ja, maar we hebben nog wel iets te zeggen. Oh! Want jij vroeg Ja. van hoe lang dat je het kunt uithouden. Ja. Nou, eerst zal Ruud er iets over zeggen. Oké.
Ja, er binnen altijd nieuwe ontwikkelingen. Oké. Van de gaarmachines en van de tuinmeubelen. En er binnen bepaalde trends en die moet je volgen en dat houdt je scherp. Oké. Er is altijd genoeg variatie. Juist. We hebben dan de Sinterklaas, we hebben de Kriesdagen, de Pasen en de Pinkster. En dan moet je altijd nieuwe artikelen voor de mensen kopen. Ja. Want die vinden het leuk om dan bij jou in de winkel te zien en die artikelen dan te kopen. En daarom kunnen wij het zo lang volhouden. Nou, mooi hoor. Mooi hè? Dat het nog maar jaren mag duren wat mij betreft. Ja, nou, dat weten we nog niet, maar we zullen het proberen. Nou best. Ja? Hey, ik ga weer verder met mijn werk. Ja. Nou. Ajus hè? Ja, tot ziens. Ja. Houtwerk ik even nog. Het houtwerk, man, dat ding is van aluminium. Maar dat moet wel goed hoor. Oh, sorry. Oké, nou best. Hoi. God alle jeugd, verdomme. Oh. Nou, we zullen even de ambulance bellen, want dus Benny thuis die zit onderuit. Nou, we zullen zien hoe dat direct aanreiken. We willen hem maar even boetenbeeld. Of ja, hij zit onder het, ja, waar eronder zit, weet ik niet. Maar hij zit er in ieder geval onder. En ja, wij gaan terug met het programma, want dit kan natuurlijk net ons programma stoppen. Wij gaan terug met het volgende onderdeel. En ja, dat is die soap weer, die mini-soap. En dat bad natuurlijk van alles in die soap. Wie is er nog vreemd gang, maar wie, er is net meer touw om verder te knopen. Maar het moet alle hier goed komen, mensen. Wiet Macho, de mini-soap. Ja, meisje, het nooit uit. Kom maar voor de beeldbuis eruit. 4 dagen mooi is dit. Wie macho, zie je voor die en je. Wie macho, zie je voor die en je. Ooit? Jongen! Nee! Waar wie die stress in? Is dat die van de neger? Dat wie Kate. En die is net van de neger. Oh. Siep, jongen. Hartjes goed naar mij. En wat het met mij wit zo uit heeft? Hij kwam al heel in trainen tussen. Niks. Kan er weer iets zijn. En een beetje prik mij het record. Ah, dat is dus het moordwapen wat er door hier. Juist. En het met hem dagelijkse verkering uitmaken. Maar wie? Verkering maar wie? Ja, wie ze hier toen hier worden drinken Kate. Ja, dat binnen het waar. Drinken van Trace en Kate van de neger. Oh, dus wat zielig doen en ondertussen opflik vlooien in het warm met 12 graden. Ja. Nou, daar kostte Jetty het zeker wat van. Ja, vroeger. Prachtig weer. Rakker weest. Ja, maar dat het west. Dus daar hebben we het nog net met hoor. Begint er nog net weer uit de hemel in. Siepleven. Vies toch nou net dat weer niet nou maar eens op de tafel moet komen? Wat het met me door? Hier is toch destijds een relatie met Klaske Hipstra? Wie? Klaske van de neger? Ja, witte Klaske. Nou, het is één keer bad achter de tinten van het dorp. Maar de merken. Maat ik maar bij één liet stutje blijven. Eén liedje terug tutje. Het is net bij één lied tutje blijven. Je hebben te jaren een dochter gekregen. Dat vanke van is, die Kate, die is net van de neger. Nee, dat is een dochter van Klaske. En Siep. Mem, dat is net wie. Hoor er mee op. Wie macho, zie je voor die en je. Wie macho, zie je voor die en je. Oh, klap maar even terug, joh. Wiet Macho, la la. Ja, wat is gezellig hier in Wiet Macho. Klap maar lekker terug. Oh, jongens, want we hebben nog een paar minuutjes.
Ja, en wees maar weer even stil nou. Dat is hartstikke leuk dat ik klap. Even rustig nou, rustig Wietmassum. Dat enthousiasme, daar is er aan van. Jongens, wij moeten ernaast weer mee ophouden, maar we hadden wat mededeling van Friesland. Want wij zitten hier natuurlijk in Wietmassum op het Keersplein. Morgen voor de laatste keer. De laatste keer. Zeg al hier even. Ja, het is de laatste keer. En we willen heel graag de roepers natuurlijk oproepen van uw tjitsen. Ik zal nog heel kwart even sissen dat tjitsen, daar kunnen we in contact met elkaar krijgen. Internet luidt eruit. Alle Wietmassumers moeten naar het plein komen in Wietmassum. Dat zou ik heel leuk vinden. Oud Wietmassumers van de Zuivelfabriek. Ik zou het prachtig vinden. Daar heb ik een soort reunie. Dus ik zou zeggen, Wietmassumers, kom alle in het plein. Morgen. Ik zou zeggen, dit wie het programma, doch het van die dwarp. On morgen. Nou. Nou ja. Nou, mooi net. Dat Pietje nou weer in Wietmassum komt te ween. Ja, wij zijn hartstikke het om zo in het begin van de week al. Ja. Ze kunnen wel weer omkomen, want het is hier om ik alle dagen mooi waar. Alle dagen mooi waar. Nou? Ja. En die Theede Zielstra, dat die ik, want waar heb ik een Theede Zielstra-strit, hè? Nou, die hebben we al jaren. Ja, nou ja, maar dat mag ik toch wel even zeggen, dat wij een Theede bij de Grutsko, die Theede Zielstra-strit. Ja, maar het is een streete kruispas dus, als die je bent. Hè? Dat heeft wel in de gaten, denk ik. Dat is ik wel zo. Ja. Trouwens, ik hoop je nog eens een keer op een Intema-steegje. Maar dat dat erin zit, dat weet ik net. Nou, dan moest men net op rekenen. Nee? Nee. Maar hoe voelt dat popcorn? Oh, maar dat vind je leuk. Ja, want je wist, nee, dit vind je een popcorn, dit vind je gewoon muzikant die een steekje spelen. Moest wel beter opletten. Maar je, wij hebben een popcorn. Althans, er komt een popcorn. Ja, een popcorn. Zo in september, in de eerste repetitie. Maar je, wij kennen die man wel broeken. Ja. En wij kennen die muzikanten, die gitaarspelers, ken ik wel broeken. Die komen gewoon bij u popcorn. Nou, likt die dat nou net wat? Nou, ja, dan heb ik een man met Ja. Nou, en dan doen we morgen nog, en misschien geven we morgen alsnog ik nog die oproep doen. Ja. En dan, nou, dan hak ik me op, hè? Ja, trouwens, die jongen die hoeft er net bij, hè? Die net green. Dan ga je uit. Oh. Nou ja, Claire. Nou. Oh, mooi. Goeie. De laatste keer.